Een scootjesjournaal zonder wedstrijdverslag is geen scootjesjournaal. En daarvoor hebben we Elke Lok. Elke, joet op IJsselmar. Wie er eigenlijk nog wel wat spanning? Nou, er weer wel wat spanning, omdat het wat een wisselende koelte weer. Maar om plak 1 zien we dat natuurlijk al lang niet meer. Maar let het maar zijn, jongens, om plak 2 en 3 gaat het nog wel tussen Grauw en Bolzert. En er kan nog wel het een en oor gebeuren vanzelfs. Die beide mannen willen er nog wel even zien aan. Op het wedstrijd zijn in een wisselende koelte. Een beetje noordelijke wind weer. Dus 2 keer heen en weer in die baai van Lemmer. Maar die wind die weer heel twijfelredig hult in. En de skippers moesten ook grustig zien wat het buiken ziet en wat je dan heen kon. Maar uiteindelijk gongen ze dan toch los van de start. Snits bovenin ziet wat eind onder. Die hopen een beetje, maar die drukt hem net naar boven. Ja, naar wat en drachten er tussenin. En onderin wie de Lemmer de baas. Mij, Bolzert en Grauw. Die ziet het een beetje bij elkaar in de buurt. Maar Grauw ziet even zelf net zo lekker. Want Bolzert leidt nogal een aardig eindje heuger. Dan het bijna de heugste ton. En ik zei het al, de onderkant die wie baas. Lemmer het eerst om de tonnen. En die gewoon mooi voort. Het ziet er ik wel wat mooi loop in dat skip van een beetje. En dan kan je zien dat je voortkomen. Maar daarachter daar weer het een geweldige griepers. Er gebeuren van alles. Bolzert gewoon stwarren. De Langwar als treden. En dan komt die rest erachter. Maar hoe komt dat een beetje? Ken je een woord ertussen? Zie ik het een beetje van Grauw uit te komen. Er zitten hele mannen achter. En er zit alle en meestal achter. En waar is Snits? Snits komt er helemaal omheen. Die dacht van ik moet er net wezen in die griepers. Ik zie er helemaal omheen. En daar komt er dus al naar voren. Oer al die oren. Liek als de hele mannen. En drachten heen en jenne woord. Op wij naar de voorsten. De voorsten die ben bij de Lemmer. De Lemmer bleef, ik vond het echt een mooi eindje voor. Die start wie heel bepalend verzeld. Maar het zal echt oors worden in deze wedstrijd. Ja, en daarom het nog wel spannend. Bolzert erachterom. En dan komt Drachten erachterom. Langwar erachterom. En dan komt de rest van het veld. Het is een schitterend gezicht dat ze dan naar de onderkant gaan. Maar je kon die skippers wel vergringen. Want die zijn van, ja, wij weten wel wat er in het rakje naar die dik gebeurt. De ingen krijgt hem wel en de oren krijgt hem net. Chef, vierde plakje intussen van Snits. Want Drachten zie je het er ertussen. En al voorop van de middenmoord op wij naar de voorkant. Want daar wie het te heljen. Dat weet Douwe Visser als geen oor verzeld. En ze vrezen hem al jaren wat dat allemaal aan. Want hij ken, ik zit het nog maar eens een keer en ik zal het wel vaker zitten. Hudder en Heuger. Tje. Die ene slag naar de dicta, die het Lemmer net die een tussenslagje, die wie al fataal voor hem. Daar komt Bolzert Lemmer voorbij en Lemmer maar erachteraan. Het wie in no time gebeurt. En toen moest de Lemmer zien dat ze daar wat achterom kwamen. En daarachteraan, daar wie het was San Griebes. De ene kreeg een bol, de oren kreeg hem net. Tonnen net reken, tonnen wol reken. Het wie hartstikke moeilijk om dat te bepalen. Waar je bij die dik draaien. Nou, dan komt Grauw nog redelijk voort. Maar Jereveen daarachter. Maar dan ben al gewoon een heulijn voort. En dan mag je zien daar weer bij te komen. Grauw lei echt een heulijn achter. En Bolzert wie op dat moment wel echt degelijk twadden. In weer achter de Lemmer. Ja, die door het tussenslagje op en nij. En nou helpt het wel goed uit. Dan komen ze op die tonneta en dan is er wel even de spanning. Kan Lemmer die tonnen racen en kan Bolzert die tonnen racen. Hij wie bepalend in deze wedstrijd die tonnen. Maar Lemmer kan er boven. Slingert een beetje als er erheen gaat. Maar komt er mij een gejuichje omheen. En dan komt Bolzert er ik omheen. En dan ben ze voorlopig voor. Dan moet Langwar wachtje. Die moet wachtje dat die man van de hele mannen er voorbij kennen, komen die goed rijden. Ja, die komen goed om. En dan is het Snits. Snits die erachteraan komt. En die had intussen verlend. Die maakt achter de hele mannen los. Het is de eerste keer in het koersen uit zijn dan juist die wedstrijd dat Jorum voorbij komt. Dat we meestal Snits voorbij gaan. Maar hij zal werken. Ja. Dat zal zonder wezen het geval wezen. Je komt er al aan met Grauw daarachter. En Grauw die wie ik een heel eind opsketten in de rangschikking. Alles dwarrelen en dwarrelen trollen heen. En dat wie de verrassing van deze midden. Later kwam de beetje stievere koelte en toen konden alle posities wat handhaven worden. Nou, hier komt de hele mannen nog een keer aan met Grauw bij de bovenste tonnen. En dan zie je hem hoe moeilijk het voor die skippers is. De hele mannen kennen natuurlijk. Die met wachtje op Grauw. Die Grauw gaat er doorheen. En hij zal langzaam komt Grauw. Schoot een beetje vooruit. Maar deze man, ja, die wie een redelijk baas in deze wedstrijd. Al zoen ze dat net echt worden. Maar dat wie goed genoeg. Bam, Bolzert voorbij. En dan op wij in de Lemmer. Meer tochten die man net. Gewoon vooruit zien. En dan achter de Lemmer aan. En dan zien we dat komt. Nou, zien hoe dat verschil is. Verschil is eerst vrij groot. Lemmer leidt nog aardig voor. En dan
een mooi eindje bij de camera heen en weer. En dan zou je hem snits lezen. Maar hij zult echt dichterbij komen op deze media. Want er zie je van alles in. Die ene keer moest Lemmer nog een lieds tussenslagje doen. Maar dan gaat er nog snits los. Maar die komt al dichterbij. Alhoewel ik Douwe Visser zal dit net goed beteren. Hij wie heug. Hij die niet keer de vakklapper, 2 keer de vakklapper. Nou ja, toen liet er hem maar vol gaan. En toen moest er bij een opzetter eromheen. En met die opzetter daar hij nog langer mee werk. En voorlopig leidt Lemmer dus weer een paar lengtes voor in deze wedstrijd. Maar het weer voor het publiek wel aardig net te zien. Zeker dat je weet dat de Lemsters hier zitten. Nou, hier dus kennen. Dan zit er Heuger, vatter als de Lemmer. En dan komt er bij die tonnen. En dan zit Lemmer er een beetje boven. Stroest er een beetje oerheen. Maar dat wie dan ik alles. Alleen nog, ja, dan komt verderop zit Beert Mink dan een keer. En dan zit het wat moeilijk in het Vaderwien. En dat betekent dat Lemmer er nog een keer oerheen stroest. En dat betekent dat Douwe Visser zei van nou, dan ga ik mijn midje wel zo'n beetje gaan. Dan bloedt de Lemmer maar voor. Je leidt de Lemmer. En dan komt Douwe Visser erachteraan. Hij zult nog wel beziekje, maar dat slaat het natuurlijk net. En wils het spannend bloed in de vloer. Er zit achterin van alles te beleven. Het is echt een hele mooie wedstrijd voor een Hulsoort-West met de protestvlaggen bij Walsijn en Ljouwert. En wilt de voorin plak te draaien, fjouwer en vier. Wat spannend wie met hele mannen, met Grauw, met Bolzert, alle jaren dicht om elkaar heen. En Grauw vond je zelfs een reden in om deze situatie van bij de hele mannen om de protestvlaggen te hissen. Maar dat is net helemaal teruggegaan. Maar we zullen hem toch even zien dat er wel degelijk de protestvlaggen uithangen worden. En ze worden net al hierin zien. Maar dan kunnen wij intussen naar de finish zien van deze man die het hele seizoen hudderkoe als elke nien en hegerkoe als elke nien. En dus wie dat het belangrijkste van deze hullenzielerij. Om te laten dat Douwe Visser nou al de kampioen is van 2012. Hij dit starig zijn laatste slagje. En dan kan de handjes omheug. En dan kan het helemaal losgaan voor de snitsers. Die hoeven morgen alleen dan maar eindelijk te zien naar het scootje zielen. Maar dat zullen ze net waan. Want hij zal werkbeziekje te winnen. Nou, jongens. Gefeliciteerd!